Waarom soest heel bleerd op een kalender steen wollen? Selina Bondhuis van Serhuzem weet het antwoord maar al te goed. Als boerinne op een pleert van haar kwamfamilie hield ze haar zelfs op voor de boerinnenkalender van 2024. Ja, wat meestal van een boerin verwacht je, dat is gewoon een lomp persoon, zeg maar, vaak. Zo ben ik net. En om toch een beetje te laten zien van, nou, we kunnen ik mooi wezen en sexy wezen en ik boerin wezen. En gewoon zinwurig hoe de boerensector er biestiet. En dan was het toch een beetje opjochten van, hé jongens, we zijn er nog. En vooral met onze leeftijdscategorie wat op de kalender staat, willen we toch een beetje laten zien van, de nieuwe generatie is er ook nog en wie wil ik nog verder, jurkjes, zeg maar. Dit ben ze dan. Wat vind je ervan? Ik vind ze echt heel mooi lucht. En ik ben eigenlijk een beetje trots op mezelf hoe ik erop sta. En alles is gewoon perfect. Dus ja. Moesten ze zichzelf kiezen hoe de pose en dus, wat voor kleding hier is? Ja, ze bepalen natuurlijk wel een beetje wat voor kleding als het oren hast. Want ja, het mag net te bleed en net te sexy. Maar ik ga wel zijn van ik wil dit blouseje aan en ik wil een beetje sas zitten. Maar voor de rest wordt het wel een beetje van die bepaald, omdat ze natuurlijk, ze weten precies wat het mooiste is maar om aan te halen en wat voor poses het is. Maar stel de woest er net zo op, dan koest het gewoon sissen en dan worden het daar gewoon om tacht. Natuurlijk haast wel eens mensen die zitten van en waarom mat dat zo en wissel. Maar ja, dan denk ik van jongens, het is gewoon van het leuk en we hadden door mijn goed doel. Dus, Selina had iets bij de supermarkt als bijbaantje, maar ze miste de kjeltjes en kei. En is blij dat ze nou haar plakje vinden had in het boerenleven. Je bent heel vrij in de waan en litten en dan bist de hele dag boeten en bij de beesten. En dan had je toch een stukje gevoel van voldoening of zo als de beesten weer kleren had. Dan denk je, ze kunnen lekker eten, ze kunnen lezen, ze hebben een bedje en het is toch een stukje dierenliefde wat dan haast is maar. En dat voldoet mijn leven dan wel, zeg maar. Ja. Selina zal ook meedoen aan de Miss Boerinnenverkiezing op 26 oktober in Loosbroek.